U bent er vroeg bij. Jazeker. Wij komen geregeld in de Kruidhof en we zijn ook weer heel blij dat die vandaag weer open is gegaan. Een mooie simmerske dij in Boetenpost. Botanische tuin, de Kruidhof, hier net een betere opening uit kiezen kin. We treffen het ontzettend en we hopen dat het trots heeft. De peersgedagen zo de creërs uit en maar weet wat er nog komt. Ja, de oorronde 2 jaar hebben we de helft minder bezoekers gewoon, maar ook minder omzet. Maar de kosten minder wel vanzelf. Dus we hebben wel wat touwen een goed seizoen, absoluut. Krekt na het 10 uur van de morgen kwamen de eerste bezoekers binnen. De meesten van haar ziek je nou naar je planten uit, voor in de eigen tuin. We zijn wel met de tuin aan het opknappen en weer een beetje aan het veranderen. Dus we willen hier gewoon weer wat ideeën op doen en kijken wat voor nieuwe planten er zijn. Sommige planten staan vanzelf wel al in bloei en heel veel staan al in de knap. Dus elk seizoen, elk moment is er weer wat oosters in. Dus daar ben ik echt meestal niet te even komen. Maar dan ben ik meestal niet met de tuin bezig binnen met dit mooie waar. En is een collectie omvullen willen. Voor het tuincafé is intussen een nieuwe pachtervoen, die de komende weekend proefdraaien zal. Al in de bouw van een nieuwe kas ligt nog op een wachtje. We zijn druk bij Dwaande, maar de prijzen zijn haast 60% omhoog gegaan. Dus dat is even een oorwachtje wat we daarmee maken. De kas wordt steeds lichter en dat is ook net de bedoeling vanzelf. We zijn druk bij Dwaande, maar hoe het oorrent, dat wordt weer een verrassing.